U weer staan, laatste vraag, de heer Wilders. Nou, misschien een paar blokjes. Voorzitter. Nee. Ik haal een pen erbij. Voorzitter, het is vaak koehandel in de politiek. En ik begrijp dat de heer Rutte en de VVD moeten werken aan herstel van vertrouwen bij D66. En vandaar heb ik van u een vraag die als volgt is. Heeft u de afgelopen dagen met de heer Rutte of de VVD of iemand namens D66... met de VVD gesproken over de kandidaten voor het Kamervoorzitterschap? Mevrouw Kaag. Ik heb de heer Rutte gesproken. En dat is een gesprek, ook om gewoon elkaar te zien en te spreken na alles wat er gebeurd is. En in tweede instantie hebben collega's van mij geïnformeerd over de mogelijkheden van de kandidatuur van D66. En ik teken daarbij aan dat er geen enkele steunstemverwachting is uitgesproken. Ik zie dit als een vrije kwestie. Wij weten niet wie voor onze kandidaat gaat stemmen. Dat vind ik het beste en dat vind ik ook gewoon een eerlijke competitie zoals het hoort. Ja, maar u heeft dus de Wilders, het is een nieuw punt wat u in het debat inbrengt. Zeker, maar het hangt hier wel mee samen, voorzitter. Want nogmaals, D66 vindt dat de VVD vertrouwen moet herstellen. En politiek is alles vloeibaar, alles hangt met elkaar samen. En het is ook geen toeval, denk ik, dat u nu toegeeft dat u niet 4 weken geleden, maar de afgelopen dagen, daar zegt u ja op, dat u zelf en mensen van uw partij of uw fractie met de VVD en u zelf, notabene met de heer Rutte, daarover heeft gesproken. En ik vraag dat ook omdat, natuurlijk, neemt u mij niet kwalijk, de beste kandidaat, vind ik, is onze eigen Martin Bosma, maar nu even back to business. U heeft, en ik heb in de krant gelezen, dat eerst werd gezegd dat de coalitiepartijen zouden in een soort van koehandel, zou het schandalig vinden overigens, maar goed, van plan zijn om met z'n allen uw kandidaat er neer te zetten en te laten winnen van mevrouw Ariep toen er nog 2 kandidaten waren. En dat u inmiddels dat zou zijn aan het opschuiven naar aanleiding van het debat van vorige week. En dat u daarom ook contact zou hebben opgenomen. En ik wil het zuiver houden, mevrouw de voorzitter. Want als dat verband houdt met het herstellen van vertrouwen, dan vind ik dat u dat duidelijk moet maken wat er is gezegd. Dus ik vraag u, kunt u in de openbaarheid nu zeggen wat u tegen de heer Rutte over het Kamervoorzitterschap heeft gezegd? En wat uw collega's tegen de andere VVD-leden hebben gevraagd? Want ik neem aan dat u wat heeft gevraagd of heeft besproken. Ja, waarom heeft u anders de afgelopen dagen contact gehad met de heer Rutte? Wat is daar? Laten we daar ook uw eigen transparantie eens op tafel gooien. Wat heeft u en uw collega's richting heer Rutte en de VVD over het Kamervoorzitterschap precies gezegd? Mevrouw Kaag. Nou, daar kan ik heel kort in zijn. Ik heb een opmerking gemaakt dat wij overwegen, en dat hebben we vanochtend pas bevestigd met onszelf. Ik werd gebeld, toevallig ook om 19:30, maar door Vera Bergkamp. Want ze belde mij toevallig wakker. Ik was laat gaan slapen, heel saai detail, maar het geeft even een couleur lokaal. Belde mij om te zeggen, ik heb besloten mij te kandideren voor het Kamerlidmaatschap. Toen zei ik, oh nou, geweldig. Ze zei gewoon tegen mij, it's a go, ben je ermee eens? Ik zei, ja. Ik heb me persoonlijk helemaal niet met dit hele proces bemoeid, want u kunt zich ook wel voorstellen dat ik ook vorige week en sinds de Kamerverkiezingen wel wat anders aan mijn hoofd had. En ik heb gisteren, toen ik de heer Rutte sprak, en het was een persoonlijk gesprek, heb ik gezegd, aan het einde, oh ja, wij denken erover na om Vera Bergkamp zich te laten kandideren. We weten helemaal niet of er steun is. We verwachten ook eigenlijk, op basis ook van de gesprekken en debatten vorige week, weten we al helemaal niet wat steun er is. Maar voor mij is dit een vrije kwestie, dus ik vraag ook niets. Wat zei de heer Rutte toen? Nou, die staat achter u, maar mevrouw Arie. Nee, maar wat zei u? U heeft het gisteren aan de heer Rutte ik heb het niet gemeld gevraagd. In een persoonlijk gesprek. Ik heb het gemeld, zonder enig verwachting, daar ben ik ook heel duidelijk in geweest, omdat ik juist absoluut geen verwachting, geen vraag, omdat ik ook dit proces inga zonder enige verplichting en verwachting. En meneer Wilders, ja, u wilt het zo graag weten. De heer Rutte zei iets van, hij staat hier zelf. Nee, u kunt hem de zelf vraag is aan u gesteld. Ja, nou goed. En de heer Rutte zei dat hij het ook een goed idee vindt als mensen daar als een vrije kwestie, in het verleden hebben ze dat kennelijk bij de VVD zo behandeld, als vrije kwestie wordt behandeld. Verder weet ik het niet. Ik heb me er niet mee bemoeid. Voorzitter, ik rond af. Kijk, ja. De VVD had zelf geen kandidaat.
En u heeft zelf, na het debat vorige week donderdag, heeft u gisteren in een nota bene persoonlijk gesprek, het is ook heel vreemd dat u dat erbij zet, persoonlijk gesprek, wat is dat, een persoonlijk gesprek? U praat met de leider van de VVD, praat u in een persoonlijk gesprek over de nieuwe Kamervoorzitter? Ik zeg dat stinkt, want dat doe je niet in een persoonlijk gesprek, want dat gaat gewoon over de functie van onze nieuwe Kamervoorzitter. Dat riekt naar koehandel, mevrouw Kaag. En terwijl de VVD geen eigen kandidaat heeft, dat hebben ze niet, gaat u toch gisteren, even vlak voordat om 10:00 de datum valt, dat kandidaten zich kunnen melden, een anderhalve dag voordat we hier over een nieuwe voorzitter gaan kiezen, gaat u toch even naar de heer Rutte toe en zegt u, nou, weet je nog, vorige week donderdag, heeft u niet gezegd natuurlijk, maar dat dacht u, of dat heeft meneer Rutte begrepen, heb ik een motie van afkeuring tegen je ingediend, je moet bij mij in het goede plaatje komen, en u gaat naar hem toe en u zegt, wij hebben misschien een kandidaat. Dat mag stinkt, mevrouw Kaag. Reageren? Dat stinkt en u beïnvloedt hiermee of het nou ten koste van mevrouw Ariep gaat of de heer Bosma. Het stinkt en u beïnvloedt hiermee de procedure. Anders had u wel netjes gewacht tot na woensdag. Het feit dat u dat gisteren doet, terwijl de VVD geen kandidaat heeft, 4 dagen nadat u een motie van afkeuring heeft ingediend, dat stinkt. Nou, ik reageer hier graag op. U bent kampioen framing, meneer Wilders. En u doet dat bewust, want u schetst een tablootje met kleuren, u vult het allemaal in. Ik heb uw vraag eerlijk beantwoord en ik heb gezegd, ik heb gemeld, oh, geen verrassing, wij hebben morgen een kandidaat, geen flauw idee of die kandidaat steun gaat krijgen. Ik denk dat we een kandidaat hebben, het is nog niet bevestigd, dat was het enige. En u kunt er met uw 22 jaren binnenhof van alles aan kleur aan geven, maar daar, daar schetst u zichzelf mee, want zoals de waard is vertrouwt u zijn gasten, zo ben ik niet. En ik gooi u deze aantijging keihard terug. Nee. De heer Rutte. Ja, mevrouw de voorzitter, ik heb de afgelopen dagen met veel collega's contact gehad. Zo belde de heer Zegers mij nog vrijdagavond. En inderdaad, ook met mevrouw Kaag. Wat zij zegt is van A tot Z correct. We hebben gesproken, zoals dat ook hoort denk ik in zo'n situatie, over, nou, het debat komt eraan. En ze heeft volgens mij met heel veel fractievoorzitters contact gezocht over haar voornemen hier een motie in te dienen. Dat heeft ze ook met mij gedaan. Daar is niet gesproken over de Kamervoorzitter. Er is geen enkele link tussen dat gesprek en het Kamervoorzitterschap. Wat zij hier verklaart is van A tot Z juist. En de heer Wilders zit er volkomen naast. Mevrouw Ploemen. Ja, voorzitter.